Meer dan 60 meiwerkers van Veenstra Verwarming hebben van de morgen gehoord onder oproep van de vakbonden om het werk deel te lezen. Dat eigenaar nu aan vattenval het bedrijf sluiten is een feit. Maar de vakbonden zijn net tevreden over het sociaal plan dat de directie op tafellijn had. Ze zijn bijgelijks huiverig dat het bedrijf er net in slagjes zal om alle meiwerkers oorwerk aan te bieden. Omdat een eerste oerlis juist de joen niet opsmiert, waar Joert in die staat. Alle maatregelen bijeenkwamen er, kan gedwongen ontslagen voorkomen. En binnen de alternatieven, herplakkingsmogelijkheden, ja. De Veenstra is een bedrijf van 1500 man. Nu om vattenval zit er nog omheen, dus er zijn hele grote mogelijkheden. Ja, dit zie ik al jaren aankomen en ze doen er niks aan. Ze lijkt gewoon doodbloeden. Oké, jongens, stekken er maar uit, klaar. Hoe lang werk je hier al bij Veenstra? Ik ben al 27 jaar bij Veenstra. En dat verdien me wel, maar het wordt nog wel een beetje minder. De directie wil Joert geen reactie aan, omdat vanmorgen een tweede beteer op de agenda staat. Nevens haar is daarom de staking ook net te jochten. Kantoorpersoneel werkt het om eens gewoon terug. Wat vindt u van de actie? Op zich terecht. Dus en ik steun ze op zich wel. Maar ja, ik mag gewoon werken, dus vanuit dat oogpunt zal ik dat ook doen. En u voelt geen behoefte om daar maar het bijltje erbij neer te gooien? Nee, op dit moment niet. Zover gaat de solidariteit niet? Nee, dat niet. Na de stakingsactie komen de meiwerkers van vierde roelis bij elkaar. Als ik waas dat de jong geen overeenstemming bereikt wordt, volg je meer acties. Wij gaan ervoor. En tijdens dit jaar dan gaan de mensen beoordelen wat eruit komt is. Is dat goed genoeg om op te houden met staken? Anders komt er een nieuwe staking.